Ed, kijk, dat bedoel ik. Ed, ik speel in een ska-bandje, Skata. En ik durf hem je niet te vragen, maar we wouden graag een bospop spelen. Kent ze dat nu toezeggen? Nee. Wat nee? En als je tegen Pilske... Ook niet. Wat nee? Het duurt Fred. Nee, voor een heel vaart nog niet. Maar jongens, hey, Koningspop heeft net toegezegd hoor, daar spelen we voor. Die jongens hebben veel meer rundje. Ja, dat zal. Ja, maar waarom we niet op het hoofdpodium? We kunnen ze gewoon in de tent of op de camping zetten. Ja, op een parkeerplaats misschien. Ook goed. Geen probleem. En stoer voor de geluidsinstallatieregels. En een beetje drinken. Moeten we ook nog metnemen. Een ska-bandje is altijd zelf supporten. Ja, zelf support. Oh. Ja, helaas. Dan moeten we eens kijken naar wat voor bijeen kunnen zomen. Maar als we bijeen krijgen morgen voor op de parkeerplaats. Op een parkeerplaats, mooi dan toch? Oh, kijk, nou, dat is toch al... Ja, we weten misschien zo we volgend jaar op de parkeerplaats van Bospop. Is dat bij die boerderij? Oh nee, dat is niet meer bij die boerderij. Oh, dat is bij de... Aan de andere kant bij de Bosuil daar, op die parkeerplaats. Oh, dat is ook nog gezellig. Onder die boom daar. Ja, wat leuk. We vuren die meubelzaak in. Oh, nee, dat is uit de richting. Nee, dat is uit de richting. Nee, die zitten op zeker. Die zitten, nee, laat maar, we gaan niet naar Bospop, laat maar. Wacht even, Oh. ik moet even Ja, sorry.